Het is dierendag en daarom worden de meeste besten een beetje extra bedoeld. Zo ik bij hoenensquarren de dalen. Nou, we jou eigenlijk de meesten die de hoenen ophellen, die krijgen even wat extra lekkers mee. Ze kregen een extra koekje en nou ja, eigenlijk doen we zelfs normaal de hoen eruit. En vaak laten we even op deze manier nou zien hoe de hoen erin, maar normaal plaatsen we even een filmpje op Facebook of zo. Nou ja, en voor de rest, wie jou is altijd een goede oordag, dus dat doen we nou eigenlijk goed natuurlijk. Maar ja, dat eigenlijk wel wat. Ook al is het dierendag en is de eigenaresse in Amerika bij Caesar Milan, voor de hoen is het een dag als alle oren. Voor u is het alle dagen dierendag, ja. Dus wie past altijd goed op de beestjes, wie vindt het leuk. Dus het is hobby, het werk, dus je kunt al deze aandacht gewoon prutten naar taal. Ja, dat klopt. Ja. Kom maar, Femke, Famke, Rikst, kom maar.